stil of weer eens vlieg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op Schiermonnikoog zegt. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. In het ziekenhuis. Wat wie dat juster wat, hè? Doet Ulbe de oele samen bij Wikje de heks langs vlieg. En hij nam Sipke mee. Om ter Wikje een kwakzalver vindt. Wist wel wat dat is? Een kwakzalver? Dat is een nepdokter. En zo Wikje wel een kwakzalver wezen? In het ziekenhuis van dokter Ulbe de Oele is het restig. Nou ja, uit zijn een paar zieken en snarkje de hin dan. En, oh, er binnen ook 2 lege bedden. En dat vindt Ulbe, ze hebben wel jongen, net zo leuk. Nee, lege bedden binnen net zo leuk niet. We moeten de bedden vol hebben, als we het alles vjessen te duur. Daarom hopen wij op meer zieke besten. En vanzelfs mijn oren, kwakzalvers, die zieke besten net zomaar even van mijn oren nemen. Kwakzalvers binnen, zoals die boskheks. Sipke lijkt nou ek in het ziekenhuisbed van Ulbe. Hij had de egen alweer een beetje iepen. Deze patiënt bijgelijks. Zei het Ulbe gewichtig. Wie mij haast ontkomen. En soks maar net mij vanzelfs. Hij bekomt nou aardig. We hebben er even een paracetamoltje in stoppen, joh. De chemie stiert verneerd. En hij wordt als grifwekker met uw grutte en goede zwaar. En ja, even later is Sipke alweer op voeten. Hij rent alweer naar boeten als Ulbe hem aanhoudt. Jonge man. Zei Ulbe. Dat is mooi. Gisterweg joch ik heel fijn. Oh, en hier is de rekken. Ja, haast je vanzelfs maar even west, maar zijn bed is dan net vrij, hè? En het moet weer hier en daar keermaken worden in een paracetamoltje. 1500 euro daarom. Graag binnen vind je daar een oermeidje. En een noffelijke dij, hè? Ik zou sissen mag net weg op een ladder komen. Goh. Dat vindt Sipke heel dal net zo leuk vanzelfs. 1500 euro? Goh. Hoeveel is dat wel net? Zei er. Als ze voortrent naar de rekken van het ziekenhuis. Hij gaat naar Beer Boeloe. Nou ja, Sipke, 1500 euro? Ja, nou ja, ik weet het echt net. Het lijkt mij wel een hele soort geld. Goh, die dokters zijn wel duur, hè? Maar ja, Ulbe zal wel weten hoe het zit, hè? Denkst net? Of denkst van net? Nee, ik denk van net niet. Zei Sipke lelijk. En ik heb maar 2 euro in mijn spaarpot. Miauw, ach ja. Ziekwijs is wel de moeite waard, ja. Ik geef altijd mijn weekje. Dat is voor 2 euro was een hele soort krijgen, ja. Nou, vrij als wiekers. Hoe zij dat had? Zei Beboeloe dan. Zou dat helpen? Wat denkst? 1500 euro. Viessen te duur. Morgen maar afwachten.
lekker sliepen.